Aantjelle Soepboer van NSC is een van de 2 Nijenvriezen in de kamer. En het eerste ornament wordt al op zijn kamer op de 8e verdieping zet. Nou, hier ben we. In Den Haag. Blomk op de tafel. Zo, hier zitten we dan wat. Ik ga nog net echt een beeld van hoe de eerste week eruit zien zal. Duidelijk is dat ik in elk geval 10 situaties hier ben. Soms ook manjes. Dus er zitten een heel soort aardige dingen. Ik om te komen inderdaad van cursussen bijgelijks, kennismakingen. Ik met organisaties die er zijn vrij van komen op een bakje koffie. Dus, en het kamerwerk begint aan zijn gewoon. Dus zodra de portefeuilles bekend zijn, dan kunnen we daar ook maar los. Max Adema van Drachten is een nijkommer in de Tweede Kamer. Dat verkleed je en dan dit. Ja, zeker had ik het nog aan. Ik had er heel veel nog aan zelfs. Ik vind het een nieuwe stap. En ik mooi dat ik van Friesland straks wat aan ken. Natuurlijk voor heel Nederland, maar zeker ik voor onze provincie. De Frieske Kamerleden willen haar een inzetten voor de Frieske taal. Dan verklep jij in zitten. Nou, ik denk dat fjouwer, het is een beetje meer nog misschien. Maar ik denk dat die het en ziel inzetten zullen ik voor Friesland, voor de Friese taal en cultuur en alles wat er ik bij hebt. En ik denk dat dat het wichtigste is. Het is heel veel hartstikke goede Friese volksvertegenwoordigers. Wij mogen gewoon de komende jaren te jaren terug in. Ik voel daar zelf een grote verantwoordelijkheid, maar ik weet bij al die andere Friese Kamerleden dat echt wel goed zit. Dus we gaan goed elkaar oplopen. De nieuwe Kamerleden kunnen nog geen nieuw beleid maken. Ze moeten wachten tot er een nieuwe regering is. Want die tijd blijft het oude kabinet demissionair aan het werk.